We staan aan de vooravond van een prachtige première van Robin Hood. Met de top van Nederlands beste acteurs, muziekmakers, cabaretiers, comedianten, rapper, Ali B ook nog. Dus het wordt een groot feest. De directeur is haast neppe te houden. En dat is net verwoonlijk, maar zijn sterrencast. Maar in korte tijd moet wel een volwaardige vaststelling in elkaar gezet worden. Een van de opvallendste acteurs is Paul van Vliet, die wel een duidelijke band met de harmonie had. Ik heb in de oorlog in Garijp gezeten als Haags bleekneusje, hongerend. Werden wij uit de hongerwinter van Den Haag gerukt en over pleeggezinnen in Friesland verdeeld. En ik kwam bij een pleeggezin in Garijp. En van daaruit heb ik een keer een kindervoorstelling gezien in de harmonie. Ik geloof dat het Roodkapje was. Het heeft een enorme indruk op me gemaakt. Ik was helemaal... Ja, ik voelde toen waarschijnlijk al dat ik misschien ooit mijn toekomst in het theater zou vinden. De nieuwe harmonie werd begin 1996 iepende terug koningin Beatrix. Margriete Vries had als Haat Kassa de oergang van het oude naar het nieuwe gebouw van dichtbij maken. Nijbouw wie nevens haar noodzakelijk. Nou, als wij dit gebouw nou net gaan hier, ik denk dat we dan een veredeld dorpshuis hier. Want we hebben nu natuurlijk zoveel mogelijkheden. En die hier in het oude gebouw net gaan. Wat net verhoren is, 15 jaar hier de harmonie Jilpine en nu is het eens net oors. De beziekers ontallen rennen waarom en de gemeente wil bezuinigen op cultuur. Ik geloof dat de gemeente heel goed in de gaten heeft wat het belang van de Schouwburg is in deze stad, in deze provincie. En de verhoudingen zijn uitstekend. Wij werken knoerend hard om het allemaal voor elkaar te krijgen. Dat gaat wel goed komen. Maak er niet zo zorgen over. Is het een grote zorg of net? Ja, natuurlijk is het een grote zorg, want je moet het eerst krijgen voordat je het hebt. Maar de Fafacape van Robin Hood gaat het in elk geval goed. Er binnen nog 2000 kaarten beschikbaar.